Vandaag ben ik te gast bij Fanfare Sint-Joseph bij Echt. Het is de tweede keer in haar bestaan dat ze een bedrijfshal volledig hebben omgebouwd tot theaterzaal. Voor een typisch decemberproject. Een top 2000 concert. Organisator van de top 2000 van de Fanfare. Ja, zeg maar de regelneef, dat is beter gezegd. Ik ben een paar weken geleden de eerste keer komen kijken naar de entourage. Dat wordt natuurlijk nog niet gans ingericht. Maar... Zo ze toen. Ja, dat wordt nog een kale hal. Maar wat ik nu de laatste weken gezien heb, is wel geweldig wat ze gedaan hebben. De vorige keer was het een groot succes. En wij hadden het eigenlijk alweer eerder gepland. Nou, corona, dat gaat goed inderdaad. Maar we dachten, het wordt toen zo goed bevallen. Een angstcyclus. Dus dachten we weer, nou, laten we weer een stop 2000 gaan doen. In de kerstsfeer. Dat is hartstikke populair. Leuke muziek voor iedereen, voor jong en oud. Dus dachten we weer, nou, gaan we weer organiseren. Ik merk wel dat concept op zich wel werkt. En het geeft ook intern in de vereniging genoeg draagvlak. Omdat ze natuurlijk toch met allerlei leeftijdsverschillen zitten. En de ene verhingt zich voor een concours. Anderen levert deze promsconcerten of top 2000 concerten. Maar er stond natuurlijk volgend jaar ook wel andere dingen op het programma. Dus dat is ook prima die afwisseling. Wie is die in de top 10 van de top 2000? Oh. Zijn er op één? Wat dat betreft zit ik toch ook redelijk in de klassieke hoek. Dus dat normaal gesproken Queen of de Eagles, dat is eigenlijk wel een beetje de blijvertjes die toch altijd nog wel het meeste trekken, denk ik. Kim de Speels bij de Fanfare met en de geen solo zingen. Wat is het meest spannend? Het zingen, ja. Het orkest ben ik wel gewend, maar zo'n heel concert zingen is wel gaat angst. Lights go out and I can be saved. Tides that I try to swim against have put me down upon my knees. Oh, I beg and plead. Come out of things unsaid. Ik denk dat ik veel bewuster bezig ben met mijn hooiing en wie moet ik lopen. En ja, dus thuis toch meer in de picture of zo. Sopraanstraks kun je zich toch nog wat meer verstoppen of zo, heb ik het idee. And nothing else compares. And nothing else compares. Dit is al best wel lang, hè? Dit is al een hele lange tour, hè? Wie lang was het max? Was wat je bereikt hebt, Piet? Ik heb 2 minuten bereikt in dat tijd. Heb ik me wel op getraind, ja. Ja, wie deed ze dat? Ja, door het te doen. Hè. En dan nam ik de tijd op. En op een gegeven moment ook 2 minuten voor. Ja. Ik train me wel, nou, dat ik denk bij een stuk van dat tot daar probeer ze in één om te spelen. En lukt je het dan stiekem? Ja, heel lukt dat nog, ja. Wie 75 jaar erbij waren, hebben ze een concert gegeven en dan ben ik goed gezet als solist. Heb ik nog 1 keer een solo gespeeld. Want ja, dat is vanaf het begin is dat gewoon met me metgegaan. Ik heb zo'n 400 messen opgeloesterd. Meest in het begin voor broodjes, hè. Ave Maria en zo. Zit die er nog allemaal bijeen? Heel bewaard.
Zeg, jij moet jullie de ganse army motten verkopen hier, maar wil je dit bij het leven mee doen? Ja, eigenlijk wel. Het is veel te chic, hè. Ja, alles met zingen wel, hè. Maar wat is uw relatie met de fanfare? Mijn mensen zitten inmiddels een beetje in het bestuur. Dus ze hebben het net georganiseerd. Ja, dat was ze gecharterd, hè. Heb je er ook net met gezongen? Nee, ja. Ik toch niet. Ik kan niet zingen. Gezellig sfeertje, het bevalt wel. Ooit eerder meegemaakt? Ik ben lid van de fanfare. Niet muzicerend lid, maar werkend lid. Werkend lid, hè? Want wat doe je normaal gesproken dan? S'morgens poetsen. En van alles als wat te doen is. Methelpen overal. Morgen vroeg om 10 uur zijn we iedereen paraat, kunnen we weer afbreken. En dan gaan we voor de voorbereiding voor andere projecten wat we gaan doen. Eerste zin van Bohemian Rhapsody. Die hebben we toevallig geschrapt, want die is over instrumentaal.